De eindexamenkandidaten van het Rijnland College trokken vrijdagavond veel bekijks. In fraaie outfits namen ze deel aan hun galastoet voor het eindbal in de Schouwburg. Heb je er zin in? Heb je er zin in? Ja, zeker heb ik er zin in. Wat denk je dat het gaat worden vanavond? Ja, heel gezellig denk ik. Mooi feestje. Iedereen ziet er goed uit, dus dat zal wel goed komen denk ik. Hebben jullie er zin in? Ja, jawel. Ja, zeker. Ja, ik heb er inderdaad wel zin in, ja. Zijn dit vrienden van je? Wie zijn dit? Ja, dat zijn allemaal wel vrienden van me, ja. Anders zou ik er niet op hebben gestaan met ze. Heel mooi. Dames, hebben jullie er zin in? Ja, zeker. Heb je daar lang naar uitgekeken? Ja, op zich hier staan niet zo erg, maar de pilsjes dadelijk, ja, die kunnen er zeker wel in. Ja, absoluut. Nou, vanavond heb ik vooral het doel om plezier te hebben, ja. Ja, het is wel spannend om hier te zijn nu. Ja, wel leuk. Ja, ik hoop wel op een gezellig feestje natuurlijk, anders zou het wel zonde zijn. Maar ik vertrouw er wel in dat het vandaag wel gezellig wordt met iedereen hier. Dat denk ik ook wel. Wordt volgens mij een feestje, of niet hier? Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Ik heb er zeker zin in. Ja, Feestje bouwen? zeker. Ja, ik denk dat we gewoon veel plezier gaan hebben met z'n allen. En dat het gewoon leuk wordt, ja. Een leuk feestje, een goede afsluiting voor alle leuke jaren op Rijnland. Ja, nogmaals, hè, alcohol, dus het zal vast wel goed moeten komen. Jij bent wel 18? Ja, uiteraard. Drank? Misschien. Jullie zijn nog jong, denk ik, of niet? Misschien. Hoe kom je aan zo'n auto? Vastgoed. Nee, grapje. Het is van de vader van deze jonge man naast mij. Ja. Ja, Marlijn kende iemand. Ja, van de ouders van vrienden van mijn ouders hadden deze auto en die mochten we lenen. Van kennissen. Van kennissen. En heb je dan iemand gecharterd die jullie rijdt? Ik niet. Hoe kom je aan die kleren? Hoe kom je eraan? Welke site ook weer? Ik heb geen idee. Pas gekocht of al heel lang geleden? Ik heb pas, heel pas zelfs. Maar pas net, zeg maar. Ja. 2 maandjes geleden heb ik die ongeveer gehaald. Ik ben naar een gala-jurkenwinkel gegaan in Panningen. Wel al 2 maanden geleden of zo. Ja, ik vind een pak niet echt bij me staan eigenlijk, maar ik draag liever gewoon een joggingbroek of zo. Nou, er is natuurlijk wel over nagedacht dat we er allemaal even een beetje goed uitzien voor vanavond. Want vanavond is het natuurlijk wel een avond om even te vieren dat de examens erop zitten en dat we gewoon door kunnen met ons leven en dat soort dingen. Dus, Nou, ik persoonlijk heb het gisteren pas binnengekregen, maar ik denk dat andere mensen wel wat eerder van tevoren hebben iets binnengekregen, ja. Ja, die heeft mijn moeder voor me gekocht. Ja. Ja, dat zijn wel echt VWS's inderdaad. Dus mensen die leren veel. Nou ja, deze jongen niet zoveel, maar ze komen er wel doorheen. Dus ja. Samen achter de rug, hoe ging dat dit jaar? Bij mij zijn ze echt wel goed gegaan. Dus ik denk, heb ik wel veel vertrouwen in. Dus ja, het komt er goed denk ik. Ik ben waarschijnlijk geslaagd, ja. Ja, met berekeningen, nakijken, komt dat wel goed. 5 jaar hard gewerkt en ik ben blij om hier te staan natuurlijk, zeker. Ik kan het natuurlijk niet echt zeggen, maar ik heb wel een beetje een gevoel dat ik het heb gehaald. En wat is het plan voor volgend jaar? Volgend jaar ga ik hard werken in het tussenjaar en dan op pad. Dat is mijn plan. Nu, of wat ga je doen? Ik heb vandaag, of ik heb hopelijk VWO afgerond. Hopelijk. En dan ga je een feestje bouwen. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. En wat gaan jullie volgend jaar doen, weet je dat al? Ik ga volgend jaar fysio studeren op de Han. Ik ga de hotelmanagement doen. In Utrecht technische bedrijfskunde studeren en ook op kamers. Dus, Ik ga naar Wageningen en gezondheid en maatschappij studeren. Ja, ik ga zelf naar Rotterdam toe. Ja, mijn vrienden haten het, want ik ga waarschijnlijk ook verhuizen. En dan, we zitten vaak bij mij thuis, dus ze gaan de plek wel missen. Maar ik heb er wel echt erg veel zin in. Ik ga ook vaak genoeg nog terugkomen om nog lekker met mijn vrienden te zijn. Dus komt goed. Wat ga je studeren? ik ga business administration doen. Ja, een hele mond vol, maar het is eigenlijk bedrijfskunde in het Engels.